President Bouterse wil ontwikkelingsachterstand binnenland serieuzer aanpakken. FAI Yarikaba heeft tekort aan arbeiders. En 4 partijen nodig om coalitie in Nederland te vormen. Dames en heren, goedenavond. Dit is het journaal op donderdag 16 maart. De ontwikkelingsachterstand van het binnenland is onvoorstelbaar en de regering zal het beleid op dit punt serieuzer aanpakken. Dit haalt president Desiré Bouterse gisteren uit de doeken tijdens een persconferentie in het perscentrum van zijn kabinet. Onlangs is het staatshoofd in het Lawa-gebied geweest en heeft bij zijn terugkomst naar Paramaribo de volgende opmerkingen over de ontwikkeling van het binnenland. We geven hier het globaal plaatje omdat we in depth toch wel met de regering moeten gaan praten over dit gebied. En onlangs zeggen, het binnenland in zijn algemeenheid. We hebben ook de zorg daar en ik denk dat we nog heel veel werk daar hebben. We zijn blij met de ondersteuning van alle diensten. We zijn natuurlijk bijzonder blij met de ondersteuning, zeker volksgezondheid. We waren met 4 artsen daar. Een arts uit Cuba was er, de 2 mensen van de PAHO en van de WHO waren er. Dr. Waterberg was er uiteraard ook. Dat geeft aan dat de regering de zaak wel heel serieus heeft opgevat. De diensten die er achteraan kwamen, die zijn aan het werk getogen, hebben ook concreet zaken neergezet, follow-up. Follow-up is heel erg belangrijk. De mensen hebben hele hoge verwachtingen. We hebben ze ook uitgelegd zoals de minister aangaf. Deze geaccumuleerde problemen gaan we niet in 1 keer kunnen oplossen, maar we gaan toch wel structureel aan een aantal zaken werken. Omdat dit echt niet zo door kan. Dit kan gewoon niet. Tijdens de persconferentie woensdagmiddag in het perscentrum werden diverse punten over de ontwikkeling van het binnenland aangehaald. Het bezoek van de presidentiële delegatie onlangs aan het binnenland was primair om nota te nemen van de schade die door de overstroming is verricht. Maar het team heeft gaandeweg ook besloten om diepgaande gesprekken met de gemeenschap en dorpsbesturen te voeren. En de onderwerpen die bij alle gesprekken werden belicht, hebben te maken met de zorgpunten van de bewoners in het binnenland. Over problemen die er natuurlijk al jaren voortzudderen in het binnenland. En dat heeft te maken met voornamelijk onderwijs, volksgezondheid, heeft te maken met drinkwater, het heeft te maken met transport, het heeft te maken met, noem maar op, het heeft te maken met veiligheid. En tegelijkertijd konden we zelf persoonlijk getuigen zijn van zaken die gerapporteerd werden in de afgelopen periode. Het vandalisme is soms schrikbarend. Voor de regering is er nu werk aan de winkel. Zo ging het staatshoofd gisteren verder. Er zijn al ministeries in beeld gebracht die nauwer betrokken zullen zijn om meer voor het binnenland gedaan te krijgen. De president heeft al plannen om binnenkort andere gebieden in het binnenland aan te doen, om ook daar de nodige ontwikkeling te brengen. Het binnenland heeft extra aandacht nodig en het is soms wel goed om, het is wel vermoeiend, want de man, ja, wie in het binnenland zou dan de president niet willen zien. Dus na de kroeter begint het echt verhaal, want die heeft dan ook persoonlijk nodig en noem maar op en allerlei zaken die aan de orde komen en waarvan ze ook, bijvoorbeeld waarvan ze ook helpen meedenken. Het probleem van de mensen in, bijvoorbeeld voor onderwijs voor hun kinderen, zeker de mensen op 12 vlak voor Apetina. De vader kan het internet niet betalen. En internet geeft uitstel, maar internet is ook geen filantropische instelling. En na verloop moeten ze de kinderen terugsturen. En dan eerst begin gaan ze daarbij een neef of een tante blijven. Het kind moet 3 bussen nemen om naar huis te komen. Ze komt een beetje laat. Tante zegt, zeker, ik ga jij joh, Njano de. Dan moet dat kind haar vader zien te bellen. Van papa, ik ben mijn tante, maar ik heb vandaag niet gegeten. Amai Jatori, maar zijn oog zit vol met tranen. Hij moet wat gaan vissen. Hoeveel vis vangt hij om te verkopen, om zijn dochter te sturen?
hoeveel pingo kan hij schieten om elke dag om per maand. Dus dat soort zaken waarvan we weten dat ze spelen. Wanneer je op de werkvloer met de mensen zit, gelooft u me, dus de mensen die dachten dat ik te lang ben weg geweest, maak dus geen zorgen. De komende maanden wordt het nog langer in het binnenland. De ambassade van Venezuela schenkt goederen aan het Nationaal Coördinatiecentrum voor Rampenbeheersing in Suriname, NCCR. Deze werden gisteren overhandigd door de ambassadeur Olga Diaz aan majoor Ulrich Korte van het NCCR. De goederen zijn bestemd voor de getroffenen van de overstroming in het binnenland. Het gaat in deze om een schenking van diverse artikelen, waaronder matrassen, schoeisel, kleding en voedingswaar. De schenking van Venezuela is des te meer te waarderen daar bekend is dat het land zelf in een moeilijke financiële economische situatie verkeert. Grote arealen van Food and Agriculture Industries NV, FAI, heeft een tekort aan arbeiders. Het bedrijf kampt momenteel met een probleem aan personeel voor het werk in het veld. Michael Salons, voorzitter van de werknemersbond de Yarikaba, maakt zich zorgen hierover. Ik kan u niet zeggen hoor wat het probleem is. Kijk, misschien door die afstand. Misschien is men niet bewust van dat je die afstand niet hoeft af te leggen. Ja? Er worden bussen ingezet per locaties. Als het is vanuit Para en ze hebben daar kunnen een bus vullen, al is de halve bus, worden er bussen ingezet om aan het werk te komen. Je wordt ook thuis afgezet. Of misschien hangt het af van... het kan ook zo zijn dat je... Eigenlijk moet je zorgen voor je eigen loon daar. Hè? Bijna alle jobs daar zijn taakwerken. Ja? Dus als je... Laten we het houden op het sjouwen van een bos bananen naar die lijn om naar voren getransporteerd te worden. Elke bos... Ja, ik hou me ten goede, ik weet niet of het nog 28 cent is of het al verhoogd is. Want ik ken de cao's niet uit of ik heb zoveel organisaties waarbij ik cao's sluit. Maar elke bos is verbonden aan zoveel cent. Ja? En ik heb wel mensen gekend in de goede periode van SBBS toen. Ja? Dat ze 4.000 en 5.000 SRD meenamen naar huis. En dat kunnen sterke mensen wel doen. Salon zegt dat ondanks meerdere malen sollicitatieoproepen zijn gezet in dagbladen, Surinamers daarop niet hebben ingespeeld. Hij vindt het een trieste zaak. Waaraan het ligt, is voor hem ook een vraag. Wat wel is gebleken is dat er Haitianen zijn die welwillend zijn om te werken. Maar niet allemaal zijn in het bezit van een verblijfsvergunning. Zij vertoeven met een toeristenkaart in ons land, dus zijn ze illegaal. Dit maakt de zaak moeilijk dat ze in dienst worden genomen bij FAI. Straks als mijn collega vakbondsleider Yarikaba dat hoort, ja, gaat hij weer op mijn nek springen dat ik moeite doe dat Haitianen in dienst genomen worden. Maar ik kan die Surinamers niet in hun huis gaan halen. Als ze niet solliciteren, ja, moeten we die vruchten moeten het van het veld. Ja, het moet geëxporteerd worden zodat wij als Suriname ook wat van kunnen overhouden. En dan bij mij gaat het misschien niet zozeer om wat van overhouden als Suriname, wat ook wel belangrijk is voor land en volk. Ja? Maar die arbeiders die nu daar zijn, ja? Bijkans 2000 arbeiders, zowel in Yarikaba als Nikeri. Ja? Dan als het bedrijf komt te sluiten, heb je 2000 arbeidsplaatsen verloren. En dan heeft men een heleboel te gillen. Van er is geen werk, terwijl er een werkgelegenheid gecreëerd wordt door een, ja, het is een NV, want Suriname heeft een deel, ja, een Belgisch bedrijf heeft het ander deel, maar er is werkgelegenheid. Kom en werk! De bondsvoorzitter zegt dat er onlangs een brief is gericht naar de minister van Arbeid om na te gaan of er een oplossingsmodel mogelijk is. De wens is dat deze groep Haitianen een verblijfsvergunning krijgen en daarna een werkvergunning. De bakovenbomen dragen momenteel veel rijpe vruchten die geoogst moeten worden. De arbeiders moeten nu overuren draaien vanwege de grote oogst en de onderbezetting. Volgens de arbeidswet mogen de arbeiders een bepaald percentage aan overwerk maken. Als zij dat overschrijden, heeft de leiding van het bedrijf straks een groot probleem. Die mensen die solliciteren. Maar je kan de mensen niet in dienst nemen alvorens ze maar een verblijfsvergunning hebben. Dan moeten ze ook een werkvergunning hebben, toch? Dus we hebben
als bedrijf, heeft het bedrijf een brief geschreven aan de minister van Labour, Arbeid, ja, waarbij we hebben gevraagd om ondersteuning om die groep mensen op een of andere manier toch te helpen aan een verblijfsvergunning, zodat ze in dienst genomen kunnen worden. Maar het gaat niet zo makkelijk. Justitie heeft zijn eisen die ze stellen. Dus nu, de minister heeft weer gereageerd. En de minister heeft aangegeven, want de minister kende mensen niet. Minister van Arbeid, die kende mensen niet. Maar de mensen zijn daar komen solliciteren. Dus het bedrijf moet nou die mensen contacten om te kijken. Eerst heb ik het bedrijf de boodschap gegeven van, kijk nou, maak contact met justitie, vreemdelingendienst. Wat nodig zal zijn om zulke mensen toch een verblijfsvergunning te geven. En dat was Michael Salons. De Nederlandse ambassade in Suriname heeft 155 stembiljetten ontvangen. Gisteren tijdens de Tweede Kamerverkiezingen mochten personen met de Nederlandse nationaliteit hun stem uitbrengen per brief. Hoeveel het totaal aantal geregistreerde stemgerechtigden in Suriname is nog niet bekend bij de ambassade, zegt Maurice Pourgin, lid van de commissie Briefstembureau in Suriname. Zij hebben zich online geregistreerd. Nou, zoals u weet hebben we in Suriname een groot aantal Nederlanders, mensen met een Nederlands paspoort, dat stemgerechtigd is. Die mensen die zeggen van ik wil meedoen aan die verkiezingen, die hebben zich online kunnen registreren. Je registreert je online, je vult gegevens in en dan moet je een formulier, met al die gegevens moet je uitprinten. Dat moet je ondertekenen en dat stuur je met je handtekening terug naar Nederland. Dat kan ook als gescande versie via de e-mail. Al die mensen die hadden drie opties. Ze konden zeggen van, ik machtig iemand in Nederland, daar hebben wij dus geen zicht op. Of ze zeggen van, ik wacht op mijn stembescheiden, ik vul het in. En ik stuur het zelf terug naar Nederland, ook daar hebben wij geen zicht op. Waar we hiervoor bij elkaar zijn, is mensen die zeggen van, ik wacht op mijn stembescheiden, ik vul alles in en ik geef het af bij de ambassade. Nou, dat gaat, die mensen sturen al hun bescheiden in een oranje envelop. En wat je nu ziet, is dat die oranje enveloppen nu worden geopend. Heb je een aantal fases. Er wordt gekeken of iemand stemgerechtigd is. Dan wordt er gekeken of een stem geldig is. En ik zal je dadelijk even vertellen wanneer geldig of ongeldig. En daarna echt de resultaten van, goh, welke partij heeft en welke kandidaat heeft stemmen gekregen. Van alle geldige stemmen, daar worden de gegevens van verzameld in een applicatie. En die gegevens helemaal aan het einde worden heel efficiënt naar Nederland geseind. En in Nederland zitten ze echt op te wachten en dan is het van, oké, Paramaribo is binnen, plop, we voegen dat toe aan het totaal. Omdat wij geen zicht hebben op wat de totale aantallen zijn geweest, omdat er online is gestemd en wat ik u net vertelde. En ja, wat de beweging daarvan is, valt op dit moment moeilijk aan te geven. Ruim 77.500 Nederlandse kiezers in het buitenland hebben zich online geregistreerd om hun stem uit te brengen tijdens de Tweede Kamerverkiezingen. Aan deze verkiezingen hebben 28 partijen meegedaan. De officiële uitslag wordt 21 maart bekendgemaakt in een openbare zitting van de kiesraad. En de zorg van patiënten binnen de diverse instellingen gaat de goede kant op. Momenteel worden er 22 verpleegkundigen van het 's Lands Hospitaal getraind. Het is een refreshment training om na te gaan wat zij nog weten over hun branche. Het gaat om praktijkbegeleiders die na deze training met een trainde trainervisie het overig personeel kunnen bijscholen. Patricia Boomgaard is onderwijskundige in het 's Lands Hospitaal en zij geeft details over de training. Wij praten over een stukje bevoegd en bekwaam. En elke verpleegkundige die 5 jaar gediplomeerd is en langer, moet in feite terug naar de praktijk om te laten zien van dat wat ze destijds geleerd hebben, of ze dat nog beheersen. En dat is erg belangrijk voor de kwaliteit van de zorg. Onze praktijkbegeleiders de leerlingen moeten begeleiden en ze moeten het voorbeeld zijn voor onze verpleegkundigen. Dus vandaar dat we eerst gekozen hebben om onze praktijkbegeleiders terug te roepen naar school om hun vakkundigheid
opnieuw te trainen. En dan kunnen we zeggen dat wij werken aan de kwaliteit van het ziekenhuis. Bogart is dagelijks bezig met de verpleegkundigen van het Slaans Hospitaal. Haar rol is om de verpleegkundigen zoveel mogelijk bij te staan om meer kennis over hun vakgebied te kunnen opnemen. Hierdoor krijgen zij minder problemen tijdens het uitoefenen van hun beroep. In dit beroep zeer beslist een theoretische gedeelte, want je moet de kennis moet je beheersen om inzicht te krijgen in dat wat je doet. Want het gaat niet alleen al om de technische vaardigheid. Je moet inzicht hebben om te kijken van wat is er met deze patiënt aan de hand en hoe doe ik dat? Dus ik maak altijd een verhaal rondom dat technische gedeelte en aan de hand daarvan spelen ze in op de zorg die de zorgvrager nodig heeft en daarna komt dat technisch stukje. Deze praktijkbegeleiders komen nu het examen afleggen. Dus er zijn ongeveer 22 praktijkbegeleiders. Ik heb er ongeveer al een stuk of 6 gehad. En zij komen dus nu om te laten zien dat ze hun praktische gedeelte beheersen. En dan kun je zeggen dat je ziekenhuis equipped is. Want een ziekenhuis is echt een goed ziekenhuis als je personeel regelmatig traint. En het Slaans Hospitaal biedt nu aan zijn verpleegkundigen de mogelijkheid om hun kwaliteit up te graden. Waardoor we kunnen zeggen, het Slaans Hospitaal is klaar om onze patiënten op te vangen. Om een regering te vormen met een meerderheid in de Tweede Kamer, zullen er volgens de voorlopige verkiezingsresultaten in Nederland 4 partijen nodig zijn. Volgens de voorlopige uitslag zijn de 3 grootste partijen in Nederland samen goed voor ongeveer 70 zetels. Dat is onvoldoende om aan een meerderheid te komen in de Tweede Kamer, die in totaal 150 zetels stelt. Meneer Rutte, hoe groot is de opluchting nou? Nou, ik ben wel heel dankbaar. Ik vind het een ongelofelijke eer om nu een partij te mogen leiden die voor de 3e keer de grootste partij van Nederland is. Dat is een heel groot vertrouwen wat we krijgen, maar het is ook een verplichting om er een succes van te maken. Nou, had u nou ook al in uw hoofd van ik wil wel heel graag premier van dit land blijven? Nou ja, ik had in mijn hoofd dat ik het beleid wil voortzetten. Dat is mijn ambitie, om het beleid voort te zetten. En als premier kan ik daar meer van waarmaken dan wanneer ik fractievoorzitter ben van de oppositiepartij. Dus als het ons gegeven is om na deze uitslag ook de nieuwe coalitie te mogen leiden, dat zullen we moeten zien natuurlijk. Dat is nog geen gegeven. Daar zullen we ook voor moeten werken. Maar goed, die kans is natuurlijk groter geworden dan wanneer je tweede of derde partij zou zijn. Natuurlijk moet ik meteen toegeven en ook mijn felicitaties aan de winnaars en met name premier Rutte. Ik had liever in zijn schoenen gestaan en de winnaar geworden van de verkiezingen. Maar tegelijkertijd heeft de VVD een zetel of 10 verloren en wij hebben er 4, misschien wel 5 gewonnen. We strijden nu om de tweede plek. Dus ik ben zeer strijdbaar. We zijn behoren tot de winnaars van de verkiezingen. Maar ja, ik had natuurlijk liever de grootste partij geworden. Dat ben ik helemaal met u eens. Jammer dat dat niet is gelukt. Daar zullen we de volgende keer op moeten wachten om het alsnog te laten lukken. Maar wij zijn de partij die niet heeft verloren, maar 4 of 5 zetels heeft gewonnen. Althans, daar lijkt het nu op. En dat is toch een resultaat om trots op te zijn. Wil men met de PVV praten na onderhandelingen in het begin of als anderen zijn mislukt, we zijn er altijd toe bereid en beschikbaar. De laatste keer dat er meer dan 3 partijen in 1 coalitie stapten was na de verkiezingen van 1972. Het aantal gevallen van besmetting met het Zika-virus in Brazilië is enorm gedaald. De eerste 2 maanden van dit jaar werden 1653 nieuwe gevallen geteld. Een jaar geleden waren dat in dezelfde periode van het jaar nog 30.683. De Wereldgezondheidsorganisatie, WHO, verklaarde Brazilië een jaar geleden nog tot het middelpunt van de epidemie. De regering zette grote middelen in om het virus een halt toe te roepen. Zo werden onder meer tienduizenden militairen ingezet om de mug die het virus overbrengt te bestrijden. Dat het aantal besmettingen juist in januari en februari terugloopt, wordt als een succes beschouwd. In Zuid-Amerika zijn dat de warmste en gevaarlijkste maanden. Het virus kent bij de meeste mensen slechts milde symptomen. Maar een infectie met het virus kan voor zwangere vrouwen desastreuze gevolgen hebben. De foetus kan ernstige schedel- en hersenafwijkingen oplopen.
Het virus werd voor het eerst in 1947 in het Sikawoud in Oeganda bij apen vastgesteld. In 1954 werd in Nigeria de eerste besmetting bij een mens ontdekt. Zika kan meerdere aandoeningen veroorzaken, zoals het syndroom van Guillain-Barré, een aandoening van het zenuwstelsel. En de Amerikaanse president Donald Trump heeft in 2005 38 miljoen dollar belastingen betaald op een inkomen van 150 miljoen. Dat heeft het Witte Huis gemeld nadat de president maandenlang geweigerd heeft om iets van informatie vrij te geven over zijn belastingen. Al kwam die aankondiging er wel niet zomaar. What I have here is a copy of Donald Trump's tax returns. We have his federal tax return for one year, for 2005. Met veel bombarie kondigt de Amerikaanse zender MSNBC aan dat ze de belastingaangifte van Donald Trump in handen hebben. Enkele uren daarvoor had de presentatrice dat al via Twitter aangekondigd. Daarop schoot het Witte Huis razendsnel in actie en maakte prompt zelf de cijfers bekend, nog voor de uitzending. Zo blijkt dat Donald Trump in 2005 150 miljoen dollar verdiende, of ruim 140 miljoen euro. Daarop betaalde hij 38 miljoen dollar belastingen, bijna 36 miljoen euro, en dus 25% van zijn inkomen. Donald Trump kreeg de afgelopen maanden bakken kritiek over zich heen omdat hij zijn belastingaangiftes niet vrijgaf, wat andere Amerikaanse presidenten wel deden. Journalisten werkten hem danig op de zenuwen door ernaar te blijven vragen. You know, the only one that cares about my tax returns are the reporters. Okay, they're the only ones. Maar het ziet er niet naar uit dat de Amerikaanse pers nu gesust is. Critici denken namelijk dat Trump deze belastingaangifte van 2005 zelf lekte, of toch iemand uit zijn directe omgeving. Er wordt namelijk volop gespeculeerd dat hij in andere jaren geen belastingen betaalde, of toch een pak minder. Bedankt voor uw aandacht. Goedenavond.